Vientiane vanaf de Arc de Triomphe. De hoofdweg. Op het einde van de hoofdweg is het presidentiële paleis. Rechts voor, net achter Royal Hotel, daar ligt ons hotel, een beetje een Geelsig hotel. Je ziet dat er hier heel weinig hoogbouw is. Een hele rustige hoofdstad. Er wordt ook gezegd dat het een heel groot dorp is. En veel meer is het ook niet. Toch wel een beetje nieuwbouw, maar het meeste is oud en vervallen. De andere kant uit, als je deze weg afloopt, dan kom je bij de Thaise ambassade uit.